Ik ging nooit weg. Nee, ik bleef thuis. Zij liep een week door de woestijn. Ik liep te sloffen door mijn huis. Weggaan, daarvoor was ik veel te bang. Misschien later, zei ik dan. Ik was voorzichtig, ik was een huismus. Voor mij geen spanning, avonturen, geen romances. Soms dacht ik, nu ga ik echt, maar ik was bang. Het gaat niet lukken, misschien later, zei ik dan. Zij was avontuurlijk, ging surfen op de zee. Terwijl ik op de bank zat met wat chips voor de tv. En dat smaakte, daarover hoor je mij niet klagen. Even plussen. Maar ik vergooide mijn leven ondertussen. Ja, dat wist ik wel. Ze belde trouw, maar ik was laf. Die supervrouw. Ik sloot me af. Op mijn scherm leek ze dichtbij, maar dat was ze nooit echt. Zij zat ver in China, ik aan een Chinees gerecht. Leven vond ik eng en voor de dood was ik te bang. Sorry maar, misschien later, zei ik dan. En op een dag verdween de geest uit deze man.